Zo kwamen de partijen in het Middiskoft bij elkaar. In het CDA-kamerke op het provinciehuis. Wat de oranje weken nog net slagen, kwam er op het laatste moment wel. Een miskippelijk amendement. En een romme meerderheid om voor eerst trot te gaan met Holwert on Zee. Nou, het is mooi dat je op de laatste bijeenkomsten van de verkiezingen toch maar een groot collectief van partijen met elkaar over instemming bereiken over Holwert on Zee en de voortgang van Holwert on Zee. Elke keer het zijn bedenkingen horen. Nou, de laatste weken en vooral in het teken staan van hoe komen we bij elkaar. Nou, dat is nou correct afslagen, dus dat betekent dat Holwert on Zee verder kan. Al hier wordt bezocht om het miljoenenproject van de Groen te krijgen. De laatste weken lieken Holwert on Zee failliet te staan. Maar op het laatste moment is er nou dochs instemming. Ja, nou dat is omdat het over de inhoud ging. En op inhoud hebben we nog een aantal puntjes die wij als CDA graag mooi aan willen. En nou, daar heb ik van nodig, dat beseffen wij als ik. En uiteindelijk hebben we nou 2 amendementen, daar hebben we in vermakken. En daar kunnen we ze al in vinden. Dus daar zijn wij heel wies mee. Provinciale steden gaat dus tegen het advies van deputaire steden in. De stedenleden willen de komende tijd meer informatie krijgen over eigenlijk de financiering en het onderhoud van het project. Van de initiatiefnemers is de meerderheid een opstekker, want het hierna joet erkleerwijze kan. Daar ben we heel blij mee, dat er tussen controle dan niks mee gebeurt, want dat kan natuurlijk ook. We willen dus net graag verrassen, maar nee, als het inderdaad zo is, dan is dat een heel positief signaal waar wij met betrokken zijn. Dan hebben we duidelijkheid, we weten wat ons te doen staat, maar we daar nou eigenlijk volop mee aan de slag. En elkaar net mee bezig houden met alle dingen om de inhoud heen.